Welkom bij de 50ste aflevering van Beleef Kerkrade Televisie. Beleef Kerkrade Televisie. En verzund bij de RD4 Kringloopwinkel. Bestemming plaats om eens te komen kijken en verkiet de volgende gasten. Lars Brouwers van het Martin Buber College, Rick Grond van het Beroepscollege Parkstad Limburg en die komen kallen over het voortgezet onderwijs in Kerkrade. Voor jullie kallen over het winterevenement op de maat en kunt Merel Schreuder van Eventief. Arne Esters, Robin Vreuls vertellen alles over het eindejaarsconcert van de Harmonie Sainte Marie. Remco van Vliet, Sandra Spelthaan kallen over eenzaamheid in Kerkrade en over de initiatieven van Impuls en van het Leger des Heils. Petra en Mark Bleker over de kerstpakketten Actie Parkstad. En dan maken we natuurlijk ook nog een schoon opname van de RD4 Kringloopshop. Voor beginnen met Joost Meijs en Mark Hermans. Die komen vertellen over Ummerdernever natuurlijk, maar over hun evenementen, de Dabbekoer en de musical met de kop in de wolken. Joost Meijs en Mark Hermans aan de deur in de kringloopwinkel van de RD4. Nou, u heeft niks met hun te maken, maar... Jawel, volgens ligt het de Ramsbak toch? De LP ligt in de Ramsbak. Nou, maar dan neer. Kijk, dat toen zal je zaten min of meer. Voor je het aan over alles waar ze mee bezig zijn de komende tijd. En dat is op de allereerste plaats. Is dat misschien wel de Dammekoer, of niet? Dat stemt. Want dat is waar nu alle energie heen. Ja, we beginnen half januari, gaan we de première in Kerkrade. Ja. Natuurlijk, midden in het try-out-vuur. Volgens mij 14 of 15 januari. En dan had ik voor dich echt het nuitste van het nuitste. En de scoop hadden voor. En de primeur. Ja, en de primeur. Voor het eerste keer in de historie van de Madammekoer voor 5 vuurstellingen in Heerlen door. Ja, 5 vuurstellingen. Dus we gaan een extra vuurstelling. Een werkweek. Eigenlijk vanaf morgen, zeg maar vanaf maandag, gaan voor een extra vuurstelling erin werpen in Heerlen. En wel 2 februari. Dat is echt niet te geloven. We hadden een hotel geboekt bij Van der Valk, met de ganse crew, met 80 man, met de meisjes van het ballet en alles. Liggen we door 5 dagen op de strijd. Ja, Joost, dat moet ze wel een beetje... Een beetje verhalen, maar... We moeten wel de vuurdelen van is. Ja, ik freue me. Beginnen we mensen vragen. Ja, du bist er ook bij. Ik freue me ook. En hoeveel voorstellingen zijn er dan in totaal? Drutsing in totaal. Drutsing in totaal, dat is niet te geloven. Niks hoor. Nee. Dat is echt wel een behoorlijke klus. Het is voor de eerste keer dat we, volgens mij met de try-out 14 zelfs, ja. Dat is inderdaad ongekend. Ja. En dan, wanneer dat hingen er ook is, dan kunt er musical in beeld. Ja. Dan kunt de musical... Met de kop in de wolken. Met de kop in de wolken, de Ummerdernever musical. En dan denken ze natuurlijk, dan gaat Ummerdernever weer optreden. Die hebben al 20 keer afscheid genomen. Ja. En dat is toch zo? Ja. Dat is niet zo. Ja, dat afscheid nemen we wel, maar Ummerdernever gaat zelf niet spelen. We hebben een 12-koppig orkest, hetzelfde orkest wat nu in Frozen speelt. Ja, onder leiding van Jos Segers. Onder leiding van Jos Segers. Ja. Dus dat gaat live de nummers brengen met andere artiesten. Dus andere artiesten, zangers, zangeressen, gaan ons nummers brengen. Natuurlijk zijn voor hij en door ook wel een te zien in zelf het ook wel. En misschien ook hij en door. Weer voor opgegraven. Opgegraven. Maar in principe zit voor... Kijken voor terug in de tijd van Oes de Wolken. Van Oes de Wolken kijken voor terug op wat voor allemaal zin op de wereld. Wat voor verkeerd gedaan hebben vooral. Wel, dat is natuurlijk een avondvullend programma. Ja, you know. Dat denk ik niet hoor. Wat voor de vrouwen in die tijd aan de aangedaan. Wie de jeugd met de muziek is omgegaan en wie ze nog immer met de muziek omgaan. Dus dat, ja, want dat is natuurlijk wel een feit. Want dat ook zelfs de jong
lu nog die muziek blijven zingen van u. Ja, maar voor ons is het eigenlijk is het een leuk raamwerk dat ze ziet van oké, voor hand die liedjes gemaakt en sommige nummers zijn van 82, 84 en zo. En nu kunt er een nieuw sausje, een andere orchestratie, een Jos Segers die ervoor staat, andere zanger. Dus verdenken zelf, hey, zijn dat liedjes van ons? Ja. Wat klinken die op en shot met dat andere zingen, zeg maar. Ja. En het had natuurlijk een hoofd Zienenkestangen, al daarvoor. Maar nu entsteht nog weer nou zo iets zingen en zo al nee, hoor. Dan kan er dan nog iets van aan ons verklappen. Iets verklappen. Ja, eigenlijk moet ik ze dan allemaal nemen, maar wat zou het zo? Ja, ik zal het in een razend tempo doen. Natuurlijk Janine Kitsen, kennen de meeste jullie, ook in Limburg natuurlijk. Vivian Lataster. Vivian had ooit de hoofdrol gespeeld in De Hemelpoort bij L1. Ja. Het Hemelpeurtje. Het Hemelpeurtje. Maar dat is toch wel ik dan niet van Joyce Robijns, Joyce Plum, Jacqueline Flory, Caroline Schmetz. Het Puk Lataster is de dochter van Roger Lataster. Roger Lataster is de dramaturg bij ons en de regisseur is Max Charlier. En van Nicole Beumers, Femke Philippens, dat is een jonge rising star. Het Britt Kuipers, Joy Blijdenstein, Tim Hamers. En dan hebben we ook nog veel jeugdige talentjes, echt pareltjes. Oetkerk Lune Weijers. Maar dan geeft het niet geloven. Amelie Lips, Oes Maastricht. En die hebben auditie gedaan in het perfect Kerkruidje. Dat is net te geloven. En dan vanuit de grens van en dan Jinte en Ruben Kokkelmans, Oes Geleen. Och, perfect Kerkruidje. Dat is... Maar wel, vooral vrouwen. Ja. Bijna alleen maar vrouwen. Ja, want dat, wie kunt dat dan? Immer dan even drieën toen ook. Hoofdzakelijk. Drieën te vrouwen. Alleen maar. Ja, kijk, het moet natuurlijk een verhaal aan met een beetje drama, snap ze? En wenn we terugkijken op de site, dan gaan we vooral kijken op wat voor angst we moeten doen. We hebben voor ping gedaan. En we hebben voor gelukkig gemaakt. Ja, dan blijven weinig mensen over. Nee, want toen snap ze het weer natuurlijk echt een verhaal, ja, toch ook met een emotionele diepgang, maar ook heel veel humor. Maar het mooiste is dat Annelu Oostnummer kunt zeggen. En dat allemaal in juni, toch? Eind juni. Vlak voor het WMC. 2 weken voor het WMC. Van 24 juni tot en met 5 juli. In het PLT-theater. En dan kan de kaarten gelden. Dan moeten ze kaarten gelden. Zijn er nog kaarten? Er zijn nog kaarten. Goed, de verkoop begint nu goed te lopen. Het is natuurlijk nog vroeg. Maar zo wie binnen Madame dat gaat heel. Dat kunt je het vorig WMC worden de WMC-show. Ja, van de Madame Cour. Ja, precies. En nu dit. De Madame Cour meets WMC. Ja, nu is het een beetje opwarmertje voor weer het muziekconcours, snap je? Ja. Ik denk dat wel... dat hoor je nog aan. Ja, maar het is ook leuk. Het is ook leuk om te doen. Ja. Hartstikke leuk. Schön dat hij hoort. Ja, veel plezier met de Madame Cour. Schön dag. En weet je wat het voordeel is van? Het voordeel is van Madame Cour en de komende wolken. Toen had je gewoon een last minute kerstcadeau. Ja, kijk, dat vind ik nog weer het idee. In de theaters zie je voor en de Madame Cour, maar ook natuurlijk in de juni, wanneer het WMC wel voor de deur staat, bij de komende wolken, de musical van Een Modernever. Bedankt, heren. Ja, ook bedankt. Aan mij de eer om dit mooie event officieel te openen en jullie van harte welkom te heten. Wil ik ook van deze kans gebruik maken om u namens het college hartelijk te danken voor wat er doet. Want ohne de inzet die u als ondernemer dag in dag uit brengt, komen we voor de stad niet vooruit.
We gaan het hadden over het voortgezet onderwijs in Kerkrade. En met name denk ik over de vraag, waarom zou ze kinderen in Kerkrade naar school als jaar? Mensen, in Kerkrade eens. Heren, welkom. Dank u. Lars Brouwers en Rick Grond. Ja. Voor Rick, du bent van het beroepscollege. Rick, beroepscollege op een Oost en Lars van Martin Boer. Ja, klopt. En wat doet er op school? Ik ben teamleider van de bovenbouw. Dit jaar gestart. En ik zorg dat het reilen en zeilen van de bovenbouw vooral goed gaat. Ja, en je zo nog een vak? Of, Ja, ik ben van origine gymdocent. En ik geef nu nog het vak biologie. Dus ik stond er nog met de vis in de klei. Ja, dat was vroeger ook al een gouden combinatie vaak hoor. LO en biologie. En... Ik ben eigenlijk Engels docent. En ik had met Martin Boer, waar ik heb niet taken wie alleen maar Engels docent. Ik ben ook mentor van een ICS-groep. Coach nummer 4 dat, geen mentor, maar dat is eigenlijk hetzelfde. En dan verdoen ik eigenlijk alles wat met PR en communicatie, social media en ook de werving van nieuwe brugklassers eigenlijk. Dus de aansluiting PO, primair onderwijs, voortgezet onderwijs, dat is mijn groot takenpakket, zeg maar. En vandaar dat ik ook hij zit. Ja, dus en vind je het moeilijk. Ja, wat maakt het voortgezet onderwijs in Kerkrade nu zo uniek? Ja, dus waarom zou jullie de kinderen... Ja, dan is mijn vraag, waarom niet? Ja, natuurlijk, dat snap ik wel. Meteen de vraag. Ja, dat has natuurlijk nu een compleet aanbod hoor. Van VMBO basis, kader en TL op de Holz. En bij ons heet de TL, MAVO, HAVO, VWO. Dus eigenlijk gaan we het ganse onderwijsaanbod op dit moment in Kerkrade weg compleet. En ik denk dat we er met z'n allen alles aan moeten doen om zoveel mogelijk kinderen uit Kerkrade ook in Kerkrade naar school te krijgen. En wisselen jullie het ook? Is het voldoende? Zit dat voldoende tussen de oren? Ja, goeie vraag. Ik denk dat dat... Maar dat is, kijk, Martin Boer is vrij nieuw. Augustus 24, ja. Ja, en op een Oost is de school is al langer. Ja. Hè, dus misschien dat jullie dat dan wel wat meer kennen, maar zit dat nu Jans tussen de oren? Ja, dat proberen we natuurlijk. Ja, dat proberen we natuurlijk alle zaken. Ik vier hand natuurlijk best wel een slag te maken, ook met nieuwe leerlingen binnenhalen. Dat doen voor heel veel aan. Dus ja, ik hoop dat we zichtbaar zijn op social media, op de website, filmpjes die we maken. Dus daarbij het contact met de basisscholen dat voorhand natuurlijk, dat is zeer belangrijk. Ja. Dus het zou eigenlijk niet kennen dat Engels Kerkrade Martin Boer niet kent en ook de Holz niet kent. Ja. Dat kan eigenlijk niet. Dat kan niet. Nee. En mensen naar de leerlingen kijken, zijn die dan vooral uit Kerkrade? Ja, we gaan echt voornamelijk kinderen uit Kerkrade. We gaan er ook wel uit Bochus. Maar vooral, eigenlijk 95% is zeker voor Kerkrade, ja. Ja, en bij Boer is dat ook zo? Is wisselend. We hebben best een breed voedingsgebied, zoals ze dat noemen. We hebben leerlingen van, eigenlijk ruw gezegd, van Eesde bis Put. En wat trekt dan de nu aan? Dat is vooral we hebben hele kleine groepen. Dus bij ons is een stamgroep, dus een klas is 18 leerlingen maximaal. Ja, en dat trekt echt lui ook van weer af. Ik zit er zelf, die komen met de trein gilderdag en die aan de fiets op school staan. Dus ja, vooral echt een breed voedingsgebied, maar het aandeel Kerkrade zou natuurlijk erop moeten. Ja. Maar vooral best wel veel overeenkomsten, want dat hangt hier ook wel, die kleine klassen, de eigen coach nummer 4, de opstart in de mooie. Want ze dan ik was laatst op een VO-markt op de Blokkenberg, gewoon een collega van die. En dan zie je toch dat ze heel veel van die dingen vind ze alle nu belangrijk. Ja, en in de kern is het... In de kern is dat gewoon hetzelfde. Ja, natuurlijk. Coachnabijheid en dat kind wat je ziet weet, dat moet ook op één staan. Ja. Dan voorhand van natuurlijk voorbij, dat is wel ook een uniek ding voor Kerkrade, waarbij je allebei, zowel op de Holz als op het Martin Boer, krijgt de kinderen een lunch van school. Ja. Oh ja. Dus het is niet wat overal normaal is, maar ja, we krijgen allebei broodjes op school. Dus, nou,
Zo'n verhaal over die twee scholen. Ja, ik denk dat we nog een stand kunnen vullen. Ja, En nou ja, Elder moet je ook kiezen waarom. En nu wisten ze al een beetje wat ze kunnen kiezen. Ja. Waarom? Ja. Ik vier aan geen open dag die had wel. Ja, aanval gehad. Dus open dag is er gehad, maar vooral nog pitstop af en waar ze heel veel informatie kunnen binnenhalen. En bij ons kennen leerlingen nog beleefmiddagen, ouderontmoetingsavonden en leerlingen kennen individuele dag metlopen. Dus die moeten zich vooral melden. En alles is te vinden op de website. Website, socials, ja. Sean, bedankt voor de Sean verhalen. Veel succes met dit werk. Graag gedaan. Dank je. Dit is het Marten Buber. Hier begint jouw weg. Een plek waar jij gezien wordt, precies zoals je bent. Stap voor stap maak je hier de overstap. Van de basisschool naar een toekomst die echt bij jou past. Op het Marten Buber draait alles om jouw talent. Hier ontdek je wie je bent en ontwikkel je wat bij jou hoort. Biologie, cultuur, sport, Engels, science of misschien wel iets heel anders. Wat jouw talent ook is, hier telt het en hier krijg je de kans om een toekomst te worden. De klassen zijn klein, de docenten kennen jou echt. Ze helpen je vooruit, geven richting en dagen je uit om samen te leren, samen te groeien. Want hier gaat het niet alleen om kennis, het gaat om jou, om wie je bent en wie je wilt worden. 's Ochtends leer je de theorie, 's middags beleef je die. Buiten de school, bij bedrijven, instellingen en organisaties. Altijd met een doel. Niet alleen kennis maken, maar echt leren, bijdragen en groeien. Zo bouw je hier aan je fundament. Een MAVO, HAVO of VWO-diploma. Een toekomst, een plek in de wereld. Dit is jouw school. Dit is het Marten Buber. Mijn volgende gast is Merou Schreuder. En Merou is van Eventief. En ik ga het zelf vertellen wat dat precies is, maar het kan je plaat. Dus voor je het even op het Hollands. Ja. Welkom Merou. Dankjewel. Even over Eventief, voordat we over het echte onderwerp gaan praten. Wat is Eventief? Ja, wij zijn eigenlijk een full-service evenementenbureau. Zo is het ook ooit begonnen. En tegenwoordig noemen we het een bureau in live communicatie, omdat we eigenlijk onze klanten ontzorgen in alles wat zij live willen organiseren. Ja. En sinds 2006 bestaan we. Toen is het opgericht door Tanja en Peggy nog. Ja. En Peggy is in 2021 gestopt en toen zijn mijn broer en ik ingetreden. En nu is het dus een familiebedrijf. Ah, hartstikke goed. En maar wat is het, zeg maar, dus het hele evenement kan je aan jullie uitbesteden? Ja, klopt. Echt van conceptcreatie tot organisatie en dan uiteindelijk ook de uitvoering met ons eigen hospitality team noemen we dat. Die we dan, zij werken ook op de evenementen. Ja. En een van de evenementen die jullie gaan doen is dus het winter. Ja, het winterevenement in de stad. Ja. Daar gaan we het over hebben, want wat gaat dat ons allemaal brengen? Ja, het zijn eigenlijk, het start op 14 december, dan is de intocht van de Kerstman. Dan halen we hem eigenlijk op bij de trein, op het station. Ja, dan komt hij van de Noordpool in de Kerkrade aan. Ja, juist. Ja. Hij vertrekt al met al een hele reis. Ja, best wel lang, dus we halen hem van de trein op. En dan met de koets gaan we dan richting de markt. En ook met allerlei elfjes, de kerstelfen, dat is dan ons team weer. Die verspreiden zich vervolgens door de stad en gaan daar allemaal leuke activiteiten met de kinderen doen. En dan mogen mensen ook nog in de koets een rondje over de markt maken. En dan 2 weken later, in het weekend van 20 en 21 december, dan is er een heel elfenstadje bouwen we op in de stad. Waar dus echt ook muzikanten zijn en ook bijvoorbeeld een levend standbeeld en een karikaturist en ook bijvoorbeeld schmink- en glittertattoos. Dus het wordt echt een heel... Dus dat is dat laatste weekend voor kerst eigenlijk? Ja, klopt. Ja. Op de markt? Op de markt. En daarbuiten, heb ik begrepen, gaan jullie ook proberen om de
koopzondagen, om de koopavonden, om de koopzondagen. Koopzondagen, ja. Ja, dat een nieuw elan te geven. Klopt, ja. Want ja, de winkels kunnen open zijn, maar hoe trek je nou echt mensen die stad in? Dat doe je door extra beleving toe te voegen. Ja. En dat hebben we nu eigenlijk voor het eerst ook gedaan met Oktoberfest. Toen stonden er meisjes in Dirndl, waar je allemaal zo'n oude spellen kon doen, zoals koemelken, nagelen. En toen hebben we toevallig gisteren, 30 november, hadden we ook de Pietjes in de stad rondlopen. De wat? Pieten. Oh, de Pieten? Ja, ook met allerlei spellen. En toen konden de kinderen een rebus lopen, samen met hun ouders. Dus waren ze op zoek naar een woord. En wat het volgend jaar allemaal gaat brengen, dat gaan we nog horen. Ja, en was het succesvol gisteren? Ja, het was wel redelijk rustig in de stad, maar het was wel, de kinderen die meededen vonden het echt fantastisch. Dus zeker was het een succes. Ja, en hoe krijg je die mensen uit de stad in dan? Hè? Ja, online aankondigen dat het gaat plaatsvinden. Ja. Maar dat proberen we dus ook steeds meer vorm te geven eigenlijk, zodat steeds meer mensen die stad inkomen op die koopzondagen. Ja. En dat kerstevenement is natuurlijk ook bedoeld om weer mensen ook weer naar dat centrum te krijgen. Ja, om het gewoon aantrekkelijk, Maar het is niet een kerstmarkt in de oude zin van het woord. Hè. Dat nee. We gaan niet concurreren met Aken en Valkenburg. Nee, het moet echt iets anders worden. Ja. Dus dat wordt een elfendorp. Ja, precies. En heb je zelf ook nog een rol? Wat voor rol? Ja, organiseren. Een elfje? Of, nee, ik ga niet als elfje dit jaar. Nee. Dat heb ik in het verleden wel heel veel gedaan, maar nee, tegenwoordig organiseer ik het en doe ik echt de aansturing en de creatie ervan eigenlijk. Ja. En als je nu kijkt naar de kerst, kan je daar iets van vertellen wat nog op het programma staat? Of, na de kerst? Ja, dus als het nieuwe jaar begint. Nee, nog niet eigenlijk. De carnavalstijd ook. Nee, eigenlijk hebben we het daar nog niet echt over gehad met Raoul. Maar waarschijnlijk komt er wel iets leuks aan, ja. Ja, nou in ieder geval wachten we dan op de kerstman. Ja. Komt hij eerst met de slee en dan pakt hij de trein. Ja, precies. Hartstikke leuk. Heel veel plezier ermee. Dankjewel. Ja. Duks, wie het kunt, dat viel niet ons zelf zint. En dat duurde een mond of 11, dat viel wie God verbrand door stund. Voordat voor vieren junt, denn dan zint viel niet ons zelf. Maar wij dat lang, maar dat niet zoes, dan kunt er richtige igeroes. Zelf voorzien, en jouw andere spellen hoeft niet meer. En dat is Jans nog niet een zin. Ja, het Janse Joran niet op niet gewacht. Aan mijn eigen Joran zie je laat. Toen zeg ik wer ik werkelijk ben. Spellen allemaal een rol, maar dan nog weer in het leven, dat weet ik en du bist du. En dat is klasse, dat is zo, leider doet dat maar Jan zeven. Dan nog die dag, dat is gewis, dat zo niet meer die zelf bist. En jouw andere spellen hoeft niet meer. En dat is Jans nog niet een zin. Ja, het Janse Joran niet op niet gewacht. Aan mijn eigen Joran zie je laat. Nu zeg ik wer ik werkelijk ben. Hang die kleiers in de kas en zet dat masker af. Die dreideldag die zijn verdicht en die neemt die gerne af. Ja, nu kan ik endlich wel mezelf voorzien. En jouw andere spellen hoeft niet meer. En dat is Jans nog niet een zin.
Het eindejaarsconcert zou ik het zomaar noemen. Ja, dat is het wel. Het eindejaarsconcert van de Harmonie Sainte-Marie. Ja. 28 december. Ja, in het Heetsertref. In Heetsertref. En wat je van beleven, want dat komt nu vertellen. Dat stemt. Dat zijn allebei van de Sainte-Marie. Ja. Huh? Ja. Ja, dat is... Wil ze nog introduceren of je van je benen? Ja, nee, ja, wat speelt je? Je speelt de Sainte-Marie? Ja, ik ben de hornist van de Harmonie. Slagwerker. Slagwerker. Ja. En ja, Robin is op bestuurslid en ik ben ook van de organisatie van het concert. Dat is een vrij aardig. Ja, en Esters is natuurlijk een naam die al eeuwig verbonden is aan... Zeker. Kent je toch Sarah maar zo ongeveer, of niet? Ja, ze hadden erop gericht. Dat is lang geleden. In 1933. Ja. Onder de familie opgericht. Ja, dat zit in de stamboom van mij, klopt ja. Dat zou ik kennen van zich, van wat zeggen. Ja. Je hebt weer een van mij, maar het zit... Doe ben zo toch ben je al langer in de verein? Of niet? Ja, ik ben al 30 jaar daarbij. Van echt vlees en bloed van de Sainte-Marie aan dus. Ja. Ja, en we gaan nu schön het eind van het jaar. Ja, u had geen kerstconcert, maar hadden een eindejaarsconcert. Dus dat schuldig weg over als het ware. Ja, juist daarom dan voor dat toe. Natuurlijk, dat moet zo een soort van niche swingen. Hoor. Klopt, ja, van de ene hand voor immer een kerstconcert en de andere hand voor ook wel een eindejaarsconcert. Om een beetje ook de afwisseling te houden voor zowel speler, muzikant als ook het publiek. En het eindejaarsconcert gaan we inderdaad een Heetsertref en dan gaan we voor een blik in de toekomst gaan verwerken met de Harmonie. En nu gaan we door een muzikale reis van 2026 heen met de luisteraar op de dag. In de toekomst. Ja. Met de verre toekomst, maar nu nog niks jaar. En welke muziek kunt erbij kijken dan? Want, ja, we gaan inderdaad, je kijkt van ja, wat gaat gebeuren in het jaar 2026. En dan voor ook bij ieder moment gaan we natuurlijk schön muziek uitgezocht. En om ons daarbij te helpen, ik weet door dat programma heen, hebben van de presentator gevolgd, dat is toch Twan Ruiters. Ja. En die gaat als tijdreizende professor, die ons de toekomst voorspellen. En ook elke keer bij zo'n evenement van het jaar 2026, ja, je dus daarbij een aankondigen en dan gaan we erbij spelen. Zo gaan we in de loop van het jaar bijvoorbeeld de Olympische Spelen, die komen terug. Oh ja. Dat is natuurlijk erg schön. En ook 250 jaar Verenigde Staten. Dat is natuurlijk ook erg actueel, natuurlijk de Verenigde Staten. En van het WK voetbal kunt langs. Ja. Dus ook daar hand van muziek bij gezorgd. Ja, dat is nog wel ja. En het WMC. Het allerwichtigste hoor. Dat wel ze nog meer hoor. Ja. Ja, daarvoor ben ik voor muziek uitgezocht van de WMC-tap. Toen moet natuurlijk, ja, ik kan niet ontbreken. Natuurlijk mensen van WMC als en de klankstadmars brengen we ook tegenwoordig op de dag. En ja, dat Twan is theaterspeler, hè? Dus als een soort van professor dan is door het ziet leiden, zo je in de eerste film al wel, Back to the Future. Ja. Zo ongeveer stel ik me dat daarvoor zo. Ja, klopt ja. Ja, dus dat kent ze er Twan wel even verlossen. Ja. Dus dan van ook een paar gesprekken met hem over je hart. En nog muziek van Back to the Future? De filmmuziek? Ja, ik ken dit anders. Dat duurt ook bij natuurlijk. Ja, dat is legendarische muziek hoor. Ja. Met zo'n voetjes kijken, ja, dan wordt het natuurlijk ook iets van... Maar wie kent ze nu voor hoes kijken? Want de Einstein-telescoop is natuurlijk enig. Hij is niet een verre kijker, hoor. In werkelijkheid is het zo'n kilometerbuur zo ongeveer die... Ja, dat is inderdaad. Kijk, dat brengt natuurlijk wel, want die samenwerking met de Einstein-telescoop is ook wel echt bijzonder. Dat we natuurlijk, je kent Paco Loesterregen, wat ze zelf ook al zei, het belangrijkste geweest, in ieder geval op groot wetenschappelijk gebied. Ja. Dat is inderdaad geen telescoop, wie dat kennen, dat ze verkijkt. Eigenlijk kijk toch wat terug in het ziet. Het had met kijken naar vuur is niks te maken. Nee, dus inderdaad, want er twee zwarte gaten zijn, de zwaartekracht golven of dit en dat meten. En daar vangt dat op. En van die organisatie, de bestuurders spelen nog bij ons in de vereniging. En daar kunnen ze toch het meer vertellen van de toekomst op het wetenschappelijke gebied als je brengen. Dus daar gaan ze toch ook nog eens een keer over vertellen. Ja, want het spreekt natuurlijk wel tot de verbeelding. Ja, de techniek is in ieder geval wel vooruitstrevend op de toekomst gericht. Ja. En de Lu kennen zich voor je zo'n concert per zondagmiddag. Ja, hebben we bewust gekozen. Gezellig het ziet. Ja, als de kersthassen gehad. Ja, een beetje uitbuiken. Ja, en in plaats van eens een keer het jaaroverzicht terug te kijken, dan wil ik het jaaroverzicht vooruit kijken. Dat is een heel leuk idee. Zo'n oorspronkelijk idee. Goed. Een blik in de toekomst, samen met de Harmonie Sainte-Marie. Op de 28 december. Hartstikke goed, jongen. Veel succes. Dankjewel. En kaarten zit natuurlijk nog te creëren en die kan dan natuurlijk op de website, waarom zie je bij ons ook waarschijnlijk. Ja.
Maar kent ook sowieso op uw website. En op onze Facebook. Dus zo makkelijk is het toch? Ja. Om naar de Heidse Treff te komen. Online bestellen. Ik wens u veel succes, veel plezier. En dit is wat je is, kies maar één consumptie bij het keertje erbij. Jans, joh. Dan moet ze kennen troosten, waar? Dat Ja. ze een keer proosten bij Nou, mij, ja, joh. maar wel zijn er meer daar. Je bent komen kloesteren en ons concert. Kom loester. Zo, ja, bedankt. Kleur. Zart gezehrt durch faire Vlocken, locken wiese Böhm. Ich dröm en ström durch wiese Heng, en Reng sind mein Gedanke, die nicht mich ranke, nur Klür. De volgende gast alweer, en dat zijn Petra en Mark Bleker. En ze komen ons vertellen over de kerstpakkettenactie. En we doen het gesprek weer in het Hollands, want dat is hier makkelijker. Want Mark is woont wel een keer gehad. Ja, al 26 jaar. Maar hoorde dat spreekt je dialect? Nee, verstaat wel, maar ja. We doen het Nederlands. Prima. Vertel, wat is de kerstpakkettenactie? Wat goed. Het is, wij zijn bijna 18 jaar geleden is het begonnen aan tafel met vrienden om te bedenken van wat kunnen wij doen voor een ander als goed doel. Iets om de samenleving een beetje leuker en fijner te maken. Bestaande goede doelen die we kennen, daar blijft vaak veel aan de strijkstok kosten, aan overheadkosten en vestiging van gebouwen enzovoort. Dat wilden we allemaal niet. Dus het is echt een particulier initiatief? Ja, we zijn dat met z'n tweeën 18 jaar geleden begonnen in ons eigen huis. En op een gegeven moment ook in de achtertuin, want we hadden zoveel dozen dat paste niet meer bij ons binnen. Ja. En toen zijn we verder gaan uitzoeken naar ruimtes. En inmiddels hebben we ruimte waar we dat gewoon prima kwijtkomen. Op hoogtijdagen hebben we zelfs 400 dozen op eerste kerstdag tussen 10 en 12 mogen verspreiden met heel veel vrijwilligers. Dus het is eigenlijk heel klein begonnen? Ja. Waarschijnlijk. Ja. En daarna leeft het dus te hangen? Ja. Het begint dan, wij dachten, weet je, we gaan het gewoon doen. Zo moeilijk kan het toch niet zijn. En het eerste jaar hebben we denk ik toch iets van 80 pakketten al gedaan. Ja. En daar heb je zoveel ruimte voor nodig. Dus dat is inderdaad heel snel opgeschaald. Want je krijgt dan de spullen krijg je thuis geleverd en dan maak je zelf pakketten. Ja, we hebben mensen gevraagd, hebben jullie iets over? Iets wat je niet meer zelf gebruikt, maar wat wel nog een houdbaar product is met een goede houdbaarheidsdatum. Ja, en zo hebben we spulletjes gekregen. Het is food en non-food, of niet? Ja. Food en maar wel dat het in een doos past. Ik bedoel, een set skis, daar kunnen we niks mee, maar toiletartikelen of zoiets dergelijks, dat kan wel. Maar ook ontbijtspullen, rijstpasta, sauzen, alles wat in pot en blikken is. Een fatsoenlijke datum had. En we wilden het door mensen, voor mensen inderdaad. Dus in principe kan bij ons iedereen een bijdrage leveren aan de actie. Of je nou een pak spaghetti van 40 cent komt langsbrengen of een halve vrachtwagen met spullen hebt die je wil langsbrengen. Iedereen kan bijdragen binnen de mogelijkheden die hij heeft. Ja. En wat specifiek aan onze actie is, wat wij zo mooi eraan vinden, wij delen onze pakketten uit op eerste kerstdag. Dus op de kerstdag zelf? Op de kerstdag zelf. Dus wij vragen aan mensen die het goed hebben, die een mooie kerst hebben, om ook iets te geven aan de mensen die iets minder goed hebben. En dan brengen wij die pakketten op eerste kerstdag naar de gezinnen die dat heel goed kunnen gebruiken. De kerstgedachten uitdragen op eerste kerst. Een stukje van je eigen kerst inleveren om iets goed te doen voor een ander. In plaats van alleen maar cadeautjes openmaken voor jezelf en veel eten. Ja. En inderdaad, zonder vrijwilligersvergoeding. Ik bedoel,
iedere euro, maar we krijgen ook donaties van mensen. Maar ik kan 100% garanderen, geef je €1, proberen we er zelfs nog €1,20 van te maken. Om te kijken bij een supermarkt van, kunnen we niet nog wat korting krijgen? Dus, dus je koopt ook nog zelf in? Oh. Ja. Als mensen kunnen doneren, hè, en als wat gedoneerd wordt, dan gaan we bij de supermarkten kijken wat we daarvoor goede basisspullen al kunnen kopen. En wat mensen inleveren aan spullen, daar vullen we het mee aan. Zodat we goede mooie pakketten krijgen. En wat we altijd doen, het is echt maatwerk. Dus we proberen ook te kijken, daar waar we weten waar de kinderen betrokken zijn. Worden ook voor die kinderen nieuwe cadeautjes gekocht. Dus we doen, in het verleden hebben we ook wel tweedehands speelgoed gekregen. Maar vaak is het of kapot of kwaliteit niet goed. Juist op zo'n dag kun je beter dan iets kleins geven en iets wat nieuw is. Iets wat werkt en wat het doet, wat compleet is. Juist. En dus ook om de kinderen wat te geven. Niet als ze een puzzel krijgen en dan zijn er 3 stukken weg. Ja, dat is frustrerend. Nee, dus ook de kinderen, daar proberen we aan te denken binnen de leeftijdsklasse om daar een klein cadeautje voor in de pakket te doen, zodat die ook nog wat extra's hebben. En dan is het allemaal hier in Kerkrade, Parkstad, heel Parkstad. Maar hoe bepaal je nu waar het heen gaat? Hoe doen jullie dat? Wij hebben een netwerk inmiddels opgebouwd van bewindvoerders, van hulpverleners die op de hoogte zijn over de financiële situatie van mensen. We kunnen helaas niet iedereen binnen de Parkstad bedienen. Dit jaar zullen er 250 dozen zijn. Voor coronatijd hebben we ook 400 pakketten gemaakt en verspreid. Hopelijk kunnen we volgend jaar opschalen, maar dat is afhankelijk van ook wat we krijgen. Dan staan we toch te weinig bestillen, hè? Ja. En nu wat meer, hopelijk. Maar waar kunnen mensen het brengen? De hub in Kerkrade is een centraal punt waar mensen de spullen heen kunnen brengen. Op het moment dat daar voldoende staat, dan zorg ik dat het doorgevoerd wordt naar de plek waar we gaan inpakken. Dus dat is de locatie, centraal punt waar mensen spullen kunnen inleveren vanaf 8 december. 8 december tot de 16e. Ja. En iedereen die wat kan missen en die graag een bijdrage wil leveren, kan daar zijn spulletjes bij de hub kwijt. in Kerkrade in het centrum. Ja. Geweldig initiatief. Dankjewel. Heel veel succes ook dit jaar. Ja. Dat jullie maar veel mensen blij mogen maken. Ja, dankjewel. Succes, bedankt. Ja, dankjewel. Ik ben Jacco, 39 jaar en we zijn hier op de locatie Spekkersrijden, Kerkrade bij het Westhoes. Nou, wat ik doe in de Westhoes, dat is als we vergadering hebben of zo in de ruimtes, tafels en de stoelen klaarzetten. Ook voor de hoeveelheid verzorgen voor de hoeveelheid koffie wat ze nodig hebben. Mochten ze een vla nodig hebben, dan kan het ook allemaal geregeld worden. Ja, buiten het Westhoes om heb ik hier ook de speeltuin in onderhoud. Het grasmaaien, noem maar op, onkruid. Ook die brandnetels allemaal weghalen. En dan ik ook zorg dat de kinderen hier zo veilig mogelijk kunnen spelen. En dat past gewoon bij wie. Het leukste is hier eigenlijk ook, vooral ook de mensen die hier zijn en rondlopen hier allemaal. Ja. Ik krijg vrijwel elke dag sowieso goede reacties en ook wel een compliment ook, voor wat ik hier allemaal doe. Dus dat maakt het ook zo leuk om hier aanwezig te zijn en de werkzaamheden te doen. Samen maken we Kerkrade vitaler en ook jij bent wie. Vond je het gaan over 2 hele mooie projecten, wenn ik het zo maar zeggen. Automaatje is onder andere van de ANWB. De ontmoetingsbus, automaatjes van de ANWB en Impuls, ontmoetingsbus van het Leger des Heils. We hebben dus Remco van Vliet van het Leger des Heils. En Sandra Spelthaan van Impuls. En voor Juntop Hollandschule, ik kan niks aan doen, maar het is niet anders. Geen dialect, maar ja, kan best. Jullie werken heel nauw samen, Leger des Heils en Impuls. En dan komt er zoiets uit de bus. Kan je dat zo zeggen of niet? Of is de ontmoetingsbus al iets wat al langer? Ik denk dat het op zich 2 op zichzelf staande projecten zijn. Maar het is wel mooi dat je met elkaar de verbinding kunt leggen. Ja.
Ja, absoluut. Ja, en de ontmoetingsbus, wat is het? Vertel eens even. Nou, de ontmoetingsbus, dat is eigenlijk een mobiele huiskamer. Dus er zijn veel buurthuiskamers. En dat heeft ermee te maken dat we zien dat de samenleving individualistischer is geworden. Dus dat betekent minder sociale verbondenheid met elkaar. En dat heeft tot gevolg dat er ook meer problemen ontstaan in de samenleving. Ja, zeker. Door de eenzaamheid. Mensen voelen zich meer eenzaam. In Nederland zijn het bijna de helft van de bevolking geeft aan zich eenzaam te voelen. Dus ja, de problemen, psychische problemen, nemen ook toe. Dus gelukkig zijn er goede antwoorden van mensen, initiatieven, zoals inloophuizen, buurthuiskamers. Ja. Nou, en we hebben gedacht met de bus van het Leger des Heils bedacht van, kunnen we iets bedenken wat mobiel is. Dus de ontmoetingsbus is de mobiele versie. Een buurthuiskamer op wielen, zodat we dicht bij de voordeuren van de mensen kunnen komen. Ja, en je rijdt gewoon rond? Ja, we rijden rond, maar we hebben wel vaste standplaatsen in Kerkrade. Ja. En waar stop je zo al? We stoppen op verschillende wijken. We staan in Chevron staan we, in Nuland, Spekholzerheide, Eigelshoven, op de Markt, bij de Handboskliniek. En we doen 3 dagen in de week, dinsdag, woensdag en donderdag. 's Ochtends hebben we tussen 10 en 12 onze stop en 's middags tussen 1 en 3. En dan kan je de bus in? Ja. Want dat is letterlijk ga je de bus in. Hè? Ja, mensen kunnen inderdaad in de bus komen bij ons. En dan een kopje koffie drinken, wat kletsen, problemen bespreken. Ja, allereerst proberen wij altijd, we zeggen wel eens tegen elkaar, een groep van vrijwilligers ook, van wat wij willen schenken aan de mensen, is pure koffie. Dus het gaat niet alleen maar om de smaak van de koffie, maar het gaat om aandacht, om vriendelijkheid en compassie. Ja. We willen graag dat als mensen binnenkomen bij ons in de bus, dat ze iets van een sfeer voelen van je mag er zijn. Het Leger des Heils heeft een christelijke identiteit. Zeker. Ja, wij geloven dat ieder mens ertoe doet. En dat willen we heel graag aan de mensen, dat willen we overbrengen aan de mensen. Dat ze echt weten van, je mag er zijn. En dat voelen mensen vandaag de dag niet allemaal meer. En we hopen dus dat ze niet alleen maar de koffie of het koekje of de thee proeven, maar ook iets van de warme sfeer die we in de bus aanbieden. Ja. We weten dat de nood ook hoog is. Het zijn misschien wel druppels, maar goed, je moet toch beginnen. Je moet ergens... Klopt. Het schijnt dat 54% van de mensen in Kerkrade ook aangegeven heeft last hebben van eenzaamheid. Ja, dus dat is toch schokkende cijfers. Ja, en dan hebben we het alleen over volwassenen, hebben we nog niet over de jongeren gehad. Dus als je ergens bij elkaar bent op een verjaardag, dan zijn er mensen bij die daar last van hebben. Ja. En nog even een automaatje, dus komen we daar helemaal niet meer. Automaatje, ja. Ja, dat is een interessant initiatief van de ANWB en Impuls. En gemeente Kerkrade. Ja, klopt. En vertel eens in het kort wat het is. Het is een vervoersservice door vrijwilligers die mensen... Een vervoerservice? Een vervoersservice die door vrijwilligers die minder mobiele mensen uit Kerkrade vervoeren naar een andere bestemming. Dat kan zijn een kapper, dat kan zijn de supermarkt of het ziekenhuis. En dat is eigenlijk het belangrijkste. Vooral dus het is eigenlijk een soort taxiservice, maar dan door particulieren? Ja, ik zou het niet graag taxiservice willen noemen, want wij kunnen geen ritten garanderen, maar eigenlijk een vrijwillige vervoersservice. Vrijwillige vervoersservice, ja. Dus moet je naar de dokter en die is lastig te bereiken, dan kan je bellen en dan kan je een afspraak regelen. Ja, mensen kunnen zich laten inschrijven met een inschrijfformulier. Ja. Dat is belangrijk omdat ze ondertekenen dat ze een WA-verzekering hebben en dat ze ook weten dat wij geen ritgarantie kunnen bieden, zoals een taxibedrijf bijvoorbeeld. Dus daarom zeg ik dat even erbij. Nee, dat snap ik goed. Maar, dus dan kunnen ze zich laten inschrijven. Als ze zijn ingeschreven, dan krijgen ze van ons een deelnemerskaart. En dan kunnen ze bellen en zeggen van, ik moet bijvoorbeeld volgende week naar het ziekenhuis. Ik moet om die en die tijd daar zijn. Kun je kijken voor een chauffeur. En dan gaan wij dus je moet wel ruim op tijd dat aanvragen. Liefst 2 dagen van tevoren. Het is niet heel erg à la minuut. Nee, dat kan niet. Liefst 2 dagen van tevoren. En als nu iemand belt, het gebeurt de laatste tijd in de praktijk wel vaker van, ik heb net een telefoontje van de dokter gekregen, ik moet morgen toch even naar het ziekenhuis iets laten checken. Dan gaan we ook even kijken of dat lukt. Ja. Dat wel. Ja, maar liefst zeker 2 dagen van tevoren. En als je zelfs al weet, ik heb volgende maand een gesprek met een arts, dan kan dat ook al. Ja, en het kan korte of lange ritten?
in principe ligt een beetje aan wat de chauffeurs ook willen en kunnen. We hebben ook chauffeurs die het heel fijn vinden om ergens verder te rijden, maar we houden het eigenlijk graag binnen Limburg. In de praktijk gebeurt het ziekenhuis Maastricht dat het verste weg is. En incidenteel gaan we er ook wel eens buiten, maar dat is met name als het een ziekenhuis buiten de provincie is. Dus het ligt altijd wel in de sfeer van dingen zoals ziekenhuis en dokter. Dat is wel de meest gevraagde het is niet een soort recreatief... mag dus, ook, hè? Dat mag ook. Mag ook. Dus als mensen zeggen, ik wil bijvoorbeeld met mijn zus naar Heerlen omdat ik daar wil gaan iets winkel of zo, noem maar wat in. Dat kan. Het kan ook naar een kapper, een pedicure, een schoonheidsspecialiste, dat kan ook. Op dit moment gebeuren ook wel regelmatig wat ritten voor de vaccinatie. Dus dat gebeurt ook. En, dus ja, dat is wel mogelijk, ja. Ik had er nooit van gehoord. Heel interessant initiatief. Ja, het mag ook wel zeggen dat in Kerkrade heel goed loopt. We hadden vorig jaar 1800 ritten. Zo. We hebben topvrijwilligers die dat doen en die ook echt wel op sommige momenten ook nog ondersteuning bieden in het ziekenhuis. Maar jullie kunnen er nog gebruiken, dus mensen kunnen zich nog melden? Melden kunnen ze zich zeker, ja. En mensen die er gebruik van willen maken ook? Ook, jazeker. Hartstikke goed. Ja. Mooie initiatieven. Is het ook, ja. Zijn het ook. En natuurlijk heel vergelijkbaar met elkaar eigenlijk. Hè? Dus het gaat allemaal over helpen en mensen... Ook in dit initiatief is het ook zo dat er ook wel een band ontstaat tussen de chauffeur en de deelnemer. Ja, van natuurlijk. de praktijk ook heel belangrijk. Want daarom staat ik dat maatje met een hoofdletter geschreven. Ja, nee, het mes snijdt altijd aan twee kanten. Ja, precies. Ja. Ja, dus, ook hier weer. Ja, absoluut. Oké, hartstikke goed. Heel veel succes verder. Ja, dankjewel. Bedankt voor het komen. Ja, graag gedaan. Graag gedaan. Mooi dat je mogen zijn. Ik ben Rick Overdijk. Ik coördineer een aantal Leger des Heils ontmoetingsplekken, waaronder de ontmoetingsbus van Kerkrade. De ontmoetingsbus is een huiskamer op wielen. Die staat elke week op dezelfde dag, dezelfde plek, om mensen te ontmoeten, om gezellig een praatje te maken, een kopje koffie te drinken en om het contact tussen de mensen in de buurt een beetje te stimuleren. Al met al een plek waar je thuis komt. Op de eerste plaats de gezelligheid. Op de tweede plaats het creëren van sociale contacten. En de omgang met de mensen hier uit de buurt. En dan kunnen we buiten zitten als de weersomstandigheden het toelaten. En als die het niet toelaten, dan zitten we hier nou in de huiskamer van de bus. Het is een gezellige verblijfplaats. Verheug me iedere woensdag weer dat de bus er is, ja. Een land, de verjaard van mijn opa. We rijden in Eigelshoven, Blijerheide, Kerkrade Centrum, Chevremont, Spekholzenheide en Nulland. Voor meer informatie bezoek de website voor onze bustijden. Wat een knal zeg! Wat een goal! Verzund, Jan zijn wij er al te gast bij de RD4 en de kringloopwinkel. Dat had jij er voor u. Je ziet je. En nu zo'n beetje tegen het einde van de uitzending spreken we met Roger Wetzels. Hij is directeur van de RD4. Roger, welkom. Ook schön dat reizen. Ja, schön dat ze het ziet als kunnen vrijmaken. Ja. En dat voor ons een beetje kunnen onhouden over de kringloopwinkel. Ja. Want RD4 is natuurlijk veel meer dan alleen kringloop. Zeker dat. En de complete integrale afvalverwerking, zo kunnen we zeggen. Ja. Dus ook de spullen die waar men zo'n nieuwe boeg kunnen werden. En dat is kringloop. Precies. En daar denk ik dat we daar een belangrijke plaats ook in de samenleving met invullen. Want
Ja, wie komen we eigenlijk aan de spullen? Ja, hè? ja. Dat is enerzijds natuurlijk de bestas, de boeken, de elektrische apparaten, speelgoed en textiel. Ik zeg nog maar, dat is de grote jeltuten. Dit zijn die grote jeltuten, ja. Ik zeg nog maar, dat is de hingerkant eigenlijk van de kringloop, van de kringloopwinkel. Vooral overigens 3, in Kerkrade, Heerlen en in Merkrade. Maar wat dus die best uit kunt, dat sorteren we ongeveer op een dag tussen de 800 en 900 van die tuten die bij ons gesorteerd werden op het sorteercentrum. En dan werd dat allemaal nakijken. Dus elk stukje door de heng van medewerkers. Ja. Exact. Door het sociale domein. Dus lui die niet eigenlijk op een zelfstandige wijze een plek op de arbeidsmarkt kunnen krijgen, die helpen we door met. En die doen heel belangrijk en relevant maatschappelijk werk. Ja. Nou, en dan werd dat nooit gekeken, dat werd voorzien van een prijsje en dat kunnen uiteindelijk heen naar winkel. Dan werd op het schapje gezet en dan hoffen we dat veel Kerkrade, maar ook van ons de regio, er wegvingen naar de winkel om uiteindelijk een tweede of een derde leven aan zo'n spulletje te kunnen geven. En dat is erg wichtig. En wie bepaalt dan zo'n prijs dan bijvoorbeeld? Wie heet dat dan? Ja, enerzijds is het criteria voor? Ja, enerzijds had dat natuurlijk met van een aantal criteria. Dat moet natuurlijk schoon zien, het moet nog Jan zien. En we kijken natuurlijk ook met hele spullen die niet zo heel dik vuur komen. Gaan we kijken wat is er de nieuwwaarde van. Ja. En afhankelijk daarvan werd dan een prijs bepaald. Maar door de ervaring die we inmiddels hadden, wist voor je nou dat een kopje en een schoteltje voor 25 cent of voor 30 cent verkocht moet werden. Maar het is natuurlijk ook zo, en dat is misschien best interessant om even te vertellen, dat we natuurlijk niet hadden dat er een echte Rembrandt heen naar binnen kunnen. Ja, de huurt natuurlijk die verhalen. En we zouden het een keer zien. Ja, de huurt die verhalen natuurlijk wel regelmatig. Ja. Ja, dat is natuurlijk een hele grote uitzondering, maar mensen naar programma's kijken op televisie. Dan Hans op Ens kunnen ze en met een stukje zilver en zegt, ja, dat had ik ooit eens voor 250. En dan kringloopwinkel doen. En dan is het €15. De concurrent van bij Kunst en Kitsch kunnen dat in de uitzending. Weet je, dat hebben we bij RD4 ooit gehouden voor €5. Ja, dat moet natuurlijk niet gebeuren. Maar ik noem nu Kunst en Kitsch, het is daadwerkelijk zo dat een van die deskundigen daar kunt jaarlijks 1 of 2 keer naar RD4 en dan gaat er ons ware kennis overbrengen. Ja, dat ze een beetje kan zien dat ze een beetje een idee hebben, zou dat nu wel of niet een Rembrandt of een Dallas blauwe vaas zien, omdat ze herkennen. En zo ontwikkelen we natuurlijk ook onze eigen medewerkers doorheen. Dus het is een hele interessante omgeving. Dat natuurlijk. Maar desalniettemin kent zij leuke dingen voor weinig. Precies, kijk, het is ook hoe de sfeer van dat het alleen maar voor de smaal buurtje is. Ik zeg maar, de kringloop is van hoog tot laag in de samenleving en met een plek worden, een vertrouwde plek worden. En omdat het ook vrij succesvol is en dat er ook meer bezoekers ook over de vloer komen, gunt we ook dit jaar nog een stukje uitbreiden. Op deze plek. Eigenlijk volgend jaar, we zitten nu eind van het jaar, maar in 26 gunt we ook meer vierkante meters vloeroppervlak toevoegen aan de kringloop, zodat we nog meer spullen een tweede of een derde kans kunnen geven. En dat maakt me natuurlijk trots en blij. Ja, hartstikke goed. En de omzet is voor het bedrijf. Ja, kijk, dat vloeit weer terug in het bedrijf. Ja, uiteindelijk is het natuurlijk zo, wie meer omzet dat van de kringloop maakt, wie beter dat is voor de afvalstofheffing. Ja, want dat is een inkomstenstroom die we hebben. En met name die afvalstofheffing kunnen we daarmee een stukje dempen. Dat is één waarde. De andere waarde is natuurlijk dat sociale domein, wat ik net al een beetje aanstipte. Ook overigens in de winkel geldt dat nou hetzelfde. Ook werken die een steuntje in de rug nodig gaan om een plek te vinden. Of in de taakstraffer der stonden moet werken, maatschappelijk relevant. Ook daar vindt die plek dan in de kringloop. Dat is ook een waarde die we toevoegen. Natuurlijk, en in die duurzaamheid, dat de spullen zo lang wie mogelijk, die levensfase zo lang wie mogelijk proberen uit te stellen. En dat is ook een waarde die we toevoegen in de kringloop. Ja. Die hoeft ze niet in de container te pakken, maar een kapot te maken, die kan ze Nee, du kent ze afleveren. Exact, du kent ze tegen de achterkant van de kringloop, kent ze zelf komen brengen. Ja. Maar we hadden toch wel een beetje opslagprobleem, dus komen we niet met ganse inboedels. En over inboedels je kalt, toen kennen ze ook met RD4 bellen. En dan komen we naar die maar van afspraak en dan kijken voor wat ze in het huis storen en kennen zich dat helemaal van zolder, pissen naar kelder helemaal ook leeg geholen. En ook dat zijn uiteindelijk wel spullen die heel erg in de kringloop terecht aankomen. Dus we kennen
Ja, we zijn volledig ontzorgen als samenleving, als kerkgruis. Zo zal ik dat maar eens even voor de RD4. Dat is mogelijk. Ja, schön. Veel succes voor de toekomst. Dat je het zeker al nu in de kringloop natuurlijk gewoon. Dus schön dat de spullen ook nog. Precies. Nee, er veel te vertellen. Dank in elk geval. En schön dat er Janse dag bij ons te gast zit. Heel erg leuk hoor. Alsjeblieft. Dank je voor het gesprek, Roger. Succes. Dankjewel. Hoi. Dit wordt de 50ste aflevering van Beleef Kerkgoor televisie. Dat zit er Jan zetje weer. Voor kinderen nog eng doen en dat is een combinatie die ziet er in de Christvakantie met waarschijnlijk de hoogtepunten uit al die afleveringen voor volgende zondag nog waarom daarbij wordt ook u en ik wens u allen nu vanaf Dispatch hartstikke schön festdag en een jouwe roets in het nieuwjaar.